Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelische Smit-Fonds. Na een afwezigheid van enkele maanden besteden we in de komende 3 afleveringen van Venray van Toen aandacht aan de psychiatrische inrichting Sint Anna, kort na de oorlog. In dit drieluik ziet u niet alleen hoe de oorlogsvernielingen ter hand worden genomen, maar ook hoe het normale leven en de ontspanningsactiviteiten weer worden opgestart. In deze eerste aflevering gaan we terug naar 1947. Enkele jaren na de oorlog is het normale leven weer teruggekeerd op Sint Anna. Zo vindt in 1947 de eerste naoorlogse reunie van oud-verpleegsters plaats. Het dagelijkse leven van de zusters van Sint Anna bestaat in deze periode niet alleen uit bidden en het verzorgen van de patiënten, ze kunnen zich ook regelmatig ontspannen in de bossen en tuinen van Sint Anna. De oorlogsvernielingen aan de gebouwen zijn in deze periode nog duidelijk zichtbaar. In 1948 wordt de toren van het zwaar beschadigde paviljoen Notre Dame uit voorzorg neergehaald. Een jaar later brengt een groep oud-verpleegsters uit Gent een bezoek aan Sint Anna. De Belgische gasten vermaken zich prima. Na een gezellige dag worden de gasten uit België door de Venrayse zusters enthousiast uitgezwaaid. In 1949 wordt de Limburgse gouverneur Frans Hoebe en veel notabelen uitgenodigd voor de inzegening van het nieuwe paviljoen Sint Bernard. Op
weg naar de inzegening van het eerste herbouwde paviljoen na de oorlog. Na de plechtigheid spoedt iedereen zich naar het hoofdgebouw, waar menigeen nog een woordje zal doen. Ook het jaarlijks terugkerende ziekentridium op Sint Anna gaat weer van start. Iedereen helpt mee met het maken van stroozakken, ofwel de matrassen voor de zieken. De bruidjes en zusters zijn al onderweg naar de kapel van Sint Anna. Alle vrijwilligers zijn paraat om de talrijke zieken die van alle kanten worden aangevoerd in goede banen te leiden. Drie dagen lang worden de zieken, waarvan de meeste uit Venray en omgeving komen, bemoedigd en in hun geloof gesterkt. Na afloop wordt iedereen weer netjes naar huis gebracht. Menig Venrayse burger werkt op Sint Anna, zoals onder andere Jean Remme, die na 41 dienstjaren met pensioen gaat. Sinterklaas is een van de hoogtepunten van het jaar op Sint Anna. Ontspanning, sport en spel staat eveneens hoog in het vaandel. Zoals in 1950, wanneer een korfbaltoernooi voor verpleegsters wordt georganiseerd.
De zusters van Sint Anna recreëren en ontspannen zich op hun eigen manier. In de zomer van 1950 is er weer de traditionele Vlaamse kermis op het recreatieterrein. Iedereen, patiënten, zusters, verpleging en doktoren zijn aanwezig. Er is dan ook voor elk wat wils. Enkele maanden later, in de winter van 1950, wanneer het bijna Kerstmis is, ziet het Sint Anna-terrein er sfeervol uit. Jean van Kessel is dan onderweg met enkele kerstbomen uit het Sint Annabos. In datzelfde bos genieten de zusters van het mooie winterse weer. De zusters hebben veel plezier in de sneeuw. Ook sneeuwballen gooien hoort daarbij. Net voor Kerstmis vindt er nog een bijzondere gebeurtenis plaats op Sint Anna. De familie Schipper is op weg naar de kapel, waar de protestantse Anne Schipper wordt gedoopt. Op Sint Anna vinden bij belangrijke gebeurtenissen vaak revue-uitvoeringen plaats, zoals bij het naamfeest van zuster Fabiana. In verband met de opening van het herbouwde verpleegstershuis vindt in 1951 weer een reunie plaats van oud-verpleegsters. Het is een gezellig weerzien van veel oud-collega's. Sint Anna is altijd een rooms-katholieke instelling geweest. Geen wonder dus dat er tijdens de vele katholieke feestdagen de nodige processies zijn, zoals in 1951 achter paviljoen Sint-Eugène.
Tijdens de zomerperiode wandelen en genieten de zusters vaak in de prachtige tuinen van Sint Anna. Gewoon lekker ballen. En fietsen moet ook kunnen. Of gewoon een mooie bos bloemen plukken om deze bij het Mariabeeld te leggen. In 1951 vindt er een wisseling plaats bij de leiding van de Zusters van Liefde. Moeder Alfrida verlaat Venray. In haar plaats komt moeder Godwin naar Venray. Een jaar later is weer een belangrijke gebeurtenis te vieren. Bisschop Monseigneur Lemmers van Roermond wordt uitgenodigd om op het Sint-Anna-terrein een nieuw Mariabeeld met veel ceremonie in te zegenen. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.